Fries cultuurgeword als bonne van verhalen. In de documentaire serie Het Zwarte Goud gaat Albert Jensma over de grenzen op ziek naar het Frieske hinder. En de Berenburg, dat is mijn chirurg. Reise Spanninga doekt in de geschiedenis van Weduwe Joustra. Dit is Biend op de dag dat het COA kritiek krijgt op de neetopvang van asielziekers en de streamvervlechtelingen alleen nog maar aanneemt. Okay, we will help you. Okay. Thank you. Sugar. Okay. Thank you. Ja, beeldend van het stroom van Lesbos werd het Griekse eiland Lesbos. En daar komt het ook krijgt wij, hè, aan Marije, want wanneer ben je thuis kwam? Sneun. Wie het heftig? Het weer heel heftig, ja. En ik ren er nog continu mee om, ja. Maar die beelden, die constant toch op het netvloer staan? Ja, dat ik. En het gevoel dat het er helemaal nog niet klaar is. Dat het er nog lang niet klaar is. Want wat is het van een kind? Ik heb van alles dwank in. Ik heb mensen uit boordjes hellen. Ik heb bananen uitdeeld. Ik heb wetter uitdeeld. Ik heb een eerder om mensen heen te slaan. Ik heb met mensen praten. Mijn grootste pad mensen uit boorden hellen. Ja, want als ik deze beelden zag, een enorme impact had het op mij, hè? Hele heftige beelden. Hoe komt het op die hoor, Reitse, deze beelden? Ik kan me wel voorstellen, we gingen van tevoren eventjes erover gaan, maar ja, dat is net om schroeven natuurlijk. Maar ja, wanneer houdt dit op? Ik denk dat dit nog wel even een tijdje terug is, denk je net? Ik denk het wel. Ja, want alle dagen weer, die weekend des door de Westhest, alle dagen weer honderden vluchtelingen die doorkomen. Alle dagen weer, s'nachts, oedai. Op het top 60 boten op een dag. Keer 60 mensen. En nog steeds onverantwoordelijk in die boten? Ja, onverantwoord in die boten. En in de meest schrijnende situatie was er ik indrukt op gezet. Die mensen krijgen soms een pistool op een hol in Turkije. Binnen de veronderstelling dat zij in een jacht stappen, want daar is ze van betellen. En dan blijkt dat ze in een rubberboot zitten moeten. En dan onder dwang erin stappen. Moeten ze de rechtzekken of de rolstoelen soms. Op boord gooien, dan kunnen er nog meer mensen in. En dan naar de andere kant. Ja. Wij zijn totaal uitstuurd, ben in shock. Onderkwollen mensen, uitdroegen mensen. Ja, maar hoe wie dat vandaan? Want dan zie je natuurlijk Trijwikelien ook onder deze tafel. Ja. En toen zei ze van ja, ik weet eigenlijk totaal net wat mij te wachten zit. Ik heb me er helemaal totaal net op voorbereiden. Nee. Hoe wie het? Qua beelden kun je er wel op voorbereiden, maar dan kun je net voorbereiden op de emoties. Dat is gewoon heel lastig. Ja, roekst het, hè? En de mensen, de rekkers emotioneert als mens. Als twee mensen dolgelukkig elkaar om een nek vliegen. Omdat ze het hellen hebben, mooi hun traaien liet ze bij. En het rekkert die als mensen iemand een zakje op het strand. Of als een collega er terug zit, of omdat hij een verhaal heeft. Dat rekkert die. Ja. En dus is het wel heel belangrijk dat daar maar op praat. Maar dat is ik nog wel maar organiseer kies, want anders is het niet meer relativeren. Ja, en er waren echt wel mooie momenten. Ja, natuurlijk zijn er mooie momenten. Maar dat ben ik de momenten waarop een Afghaanse oma die om mijn nekken vlucht en die traaien dikke tuten jouwt. En daar bedankt van was die een hest op zo'n moment. Of dat is de eerste Europeaan die zat inkomen. Dus ja, dat zijn prachtige momenten zitten erin. Mooie gesprekken. Eerst van de vreugde of ja, ja, de vreugde oerheerst. Ja, dat is wel het beeld wat ik heb. Ja. Want hij is zelf beelden maken, zelf opnames maken. Ja. Kunnen we even een Sjen om een beetje een indruk te krijgen? Ja, beelden van Marianne inderdaad. Het is volgens mij vandaag rampendag, want hoeveel bootjes er al niet aankomen. Het is nog niet eens 's middags en er zijn al 30. Chaos. Mensen staan in de rij voor de bus. Mensen krijgen eten. Hij heeft een hele slechte pols, dus de benen moeten omhoog. Ja, want Anke Marije heeft er ongeveer een week west. Ja. En dan stapt Sto weer op het vliegtuig. Ja. Richting Schiphol. En 3 uur later dan is het echt weer gewoon met de beide voeten in het kikkerlandje. Hoe wrang is dat? Want jij zei toch daar, hier willen zij ik net daar. Ja. Maar zij toch het er weekend hoor. Ja, dat is ik. Zij met rennen, zij met de trein, zij met de bus, zij met een hele lange reis. En ik sta hier. En dat viel net eerlijk. Nee. Dat is misschien zo nou en dan ik nog wel het gevoel, wat doch ik hier eigenlijk? Ja, heb ik. Ja, ik heb een stukje van mijn hart delen. Ja, Ja. absoluut.
Ja, nou is er kritiek, hè? In Friesland is er kritiek van de Wargemastertjeerd van de Svan. Die zei eigenlijk het COA wie er net op kleert. Er zijn behoorlijk wat flaters maken, hè? Bij te volle vluchtelingen eigenlijk best op rekeningen. Bussen met vluchtelingen die het eigenlijk net... er zit helemaal geen big leaders bij. Wie wij er eigenlijk wel op kleert? Nou, ik ben vluchtelingen die het eigenlijk totaal net witte wedstrijden ontap binnen. Want ze moeten aan zijn voort, ik van het Jerevingen. Ben wij er eigenlijk wel op kleren? Wie het COA erop kleren? Ja, dat weet ik. Ik kan hier op kleren wezen. Ik denk van... Nee, toch? Nee. Je moet gewoon... Net als mij, die mensen die moeten gewoon geholpen worden. Dat kan net al. De chaos die steeds is, die komt... dan nog verspreid je dan nog in... Nou, Claire, dan moet een organisatie als een COA heel erg breed wezen dat er een aantal gemeenten zeggen ja, we willen. Nou, dat doen we met z'n allen, dus dat is heel goed. Zat de burgemeester van Hazen, krijg ik saai in het Nijs. Hierachter rint het geolied, dat loop ik wel. Maar ja, vanuit het COA, dat bloed maar terug in. Ik bedoel, dat moet chaos wezen. Dus dat er fouten maken worden. Onder stress. Ja, en de stress. En dan zeggen ze nog 22 uren. Wat is nou 22 uren? Dan lees je, die meesten met uitputten, die lezen goed en vol en dan gaat er weer voor. Ja, misschien zouden wij als burgers echt nog wat dwang kennen. Nou, dat denk ik wel van dat je als burger je verantwoordelijkheid er een beetje. Je kent die mensen wel ergens deel zetten en zeggen van nou ja, oké, dan maar dat COA aan dan maar weer redden. Maar ja, dat werkt ik net. Ik denk van, zoals hier in Friesland al, daar komen aan zo'n 600 vluchtelingen. Ja. Uiteindelijk weer heet het hoor. Terwijl ik ging dan elke keer naar je oeraltaar, dan komen 50.000 in de week. En dat verschilt ik helemaal, die zus nooit eigenlijk amper meer waarom. Nee. En op Salitse Islands, dan komen hier 600 en derde 400 of derde 300. Ik denk, bijvoorbeeld bij de Friesland, een prachtig mooie ijshal zit er nog. Nee, of jouw retreatles. Ja, als elke sportvereniging bijvoorbeeld zei van nou, wij adopteren 30 mensen en er binnen altijd veel vrijwilligers die ze wel reetreden leren. Nou, de dameclub van Huis en Mix zei iets door en die zei van nou, dan pakken wij de 2 en dan leren we damen. Of, dan is het nog eventjes, hebben we eerst hoeren is te kwaad. Ja, nee, maar dat zie je er langer binnen of zo. En je moet die mensen wel mooi door de tijd helpen. Want anders dan zit dat er en dan stapel je de frustratie zich op. Ik denk dat dan zo snel mogelijk kleren is. Heb ik daar werken met mensen die het initiatief die hebben in Apeldoorn. Een wezen gastgezin voor de vluchteling. Dan zochten ze 400 gezin die als een soort buddy van Ian fungeren wonen. Nou, dat is een beetje uit de hand doen naar 24.000 gezinnen in Nederland. Ik denk dat er nog volle meer mensen wezen kunnen. Ja, dank voor die verhaal, Anke Marije. Oké. Sil Norma's Universum op Nij van de Groen komen. In onze reportage volgen we Norma Miedema naar de Gruttebroon in haar bistopvang. Aast de aflevering 1. Ja goed, de tijd van de dripnozen komt er weer aan, Ruitse. En de griepepidemie die leidt haast nek weer op een loer. En daar is op ziekwijs naar het geheim van Berenburg. Ja. Toch? We zijn altijd op zoek naar Friese producten. En dan ken je de Berenburg natuurlijk. Net Rusland. Ja, en dan vooral de Berenburg van WDO Joustra. Ja, en dan exchange naar het medicinaal gebruik, hè? Ja, en dat is juist het nieuwsgierige. Want uiteindelijk is het gewoon als een medicijn wordt het eigenlijk een keer onjong. En zij is het bedoeld. Als medicijn? Als medicijn, ja. Of is dat gewoon een vaag excuus voor de mensen die graag een borreltje lussen? Ik. Maar het is uiteindelijk, er zitten geneeskrachtige kroeden in. En we hebben een beroemde troubadour die er ook zongt. De Berenburg is mijn chirurg. Pieter Wilkes. Juist. Maar er zit alcohol in. Dat even goed wezen. Dat is natuurlijk, moet voorzichtig maar wezen. Maar er zit een geneeskrachtige basis in. Oké, daar heeft u een reportage maken, want zo'n 1864, als ik het goed heb. Dat is de Weduwe Joustra. Ja, precies, Weduwe Joustra. En daar bist bij in Snitswest, bij de oer Beppe Caesar. De 6e generatie. De 6e generatie van Weduwe Joustra. Dit weet je. Fantastisch. Ik ben hier op een zolder in Snits bij de Weduwe Joustra. Dat is Helene. En je maatje Berenburg. Begin maar eens een keer hoe het ontstaan is. Uiteindelijk komt dat uit Amsterdam. Hendrik Berenburg was een kruidendokter en een handelaar in medicinale kruiden, een soort apotheker. Ja. En die is een groothandel in kruiden en het verpakken van deze begonnen in 1645 aan de Stroommarkt nummer 9 in Amsterdam. Hij verkocht die pakketjes als receptuur aan onder andere dus de schippers in die tijd. Ja. Die lieten ze het zelf optrekken op jenever, brandewijn, zelfs op wijn, wat ze maar voorhanden hadden. Ja. En het aftrekseltje wat daarvan afkwam, dat kreeg de achternaam van de dokter. En zo is ooit Berenburg ontstaan.
dan maak ik natuurlijk een sprongetje naar hoe de weduwe Joustra ooit begonnen is met Berenburg maken. Zij is op het idee gekomen doordat de schippers, die vroeger zorgden voor het transport over het water van de goederen, ook tussen het Bollenstreek, het Westen en Friesland in, die meerden hier voor de deur beneden af. Ja. En die dronken dat aftrekseltje en dat zag zij. En toen heeft zij voorgesteld, neem die kruidenpakketjes uit Amsterdam mee naar Sneek toe, dan maak ik het aftreksel voor jullie. En dat zijn scootjes natuurlijk. En die voeren door een oer is al maar heen en die kruiden, hier hebben we een paar, want het is wel leuk om jou te laten zien. Je zult een aantal herkennen, ook zeker uit jouw eigen keuken. Ja. Laurier. Ja. De exacte samenstelling van het kruidenpakket is uiteraard geheim. Nou, er zijn natuurlijk een paar inkoppertjes van Berenburg in je laurier. Maar kalmoes. Kalmoes zit er ook in. Heel klein beetje in die van ons. Ja, gosje, dit is heel erg... Jeneverbesten. Jeneverbest, ja. Het is dus moeilijk om er zo... nee. Geen pieper? Nee, maar weet je, Rijtse, het is niet zo ingewikkeld om te zeggen wat er allemaal in zit. Want je mag van mij alle kruiden wel weten. Het essentiële zit in de juiste hoeveelheid per kruidsoort. Tuurlijk, het recept. Het recept, ja. Maar is het nog steeds hetzelfde dan? Ja, het leuke is, wij zijn op dit moment de laatste die nog echt met het originele receptuur de kruiden ook 28 dagen laten trekken op de jenever. En ik vind het ook heel bijzonder dat ik nu als vrouw, na 4 mannen... het bedrijf mag voortzetten, maar dus ook nog steeds op dezelfde manier zoals zij het ooit bedacht heeft. Hè? En uiteindelijk maken we Berenburg zoals Hendrik het ooit bedoeld heeft. Tjoch. Soens. Tjoch. Weduwe. Tjoch, weduwe. Nou ja, de Berenburg zit hier op tafel in de klassieker, hè, in vogeltjes. Ja, in vogeltjes. En er zit weer van alles op tafel, want toen treft het wel aan Kamerij. Want op Manje dan is het altijd een beetje feest hier op tafel. Want was er nou eigenlijk een soort met Berenburg in de keuken? Nou, meestentijds is het Berenburg leent zich vooral de Zwierte varianten, want die binnen dik, binnen dezelfde kroeden, alleen dan zit er meer suiker in de desserts. Maar er zijn een paar hartige variaties. Frieske droe wast, dus dan ik was een beetje beren, maar gewoon langer. Maar deze is echt heel lekker, hè. Dit is gewoon tritjesvlees, echt een lekkere sucade, wist je wel. 3 uur langzaam stoven, siepeltje, laurierbladje. En dan even 12 van die burdelglasjes met Berenburger doorheen. En dan krijg je die mooie zachte kroen. 2 glasjes maar, dat is eigenlijk maar heel iets beetje. Ja, maar het is heel sterk. Het is heel sterk. Die alcohol verdampt, maar die kroen die bloeit er lekker in. En dat proostek, die Berenburg. Ja, ik wel. Ik hoop dat stoot ik proest. Ja, ik en ik nip dan zo'n ander even naar binnen. Daar is een lekker glasje wien erbij. Ik had de receptuur al troeien, dus ik weet net altijd ik op een site kom te staan. Dus, ik denk het wel. Dan is het lekker. Nou jongens, ik zou zeggen ze tas toe. Ja, dit maar al even. Wien bij, maar dit is dan een vervanger van wien of zo? Nou, dit is een, dit was ook groen. Dus het is hartstikke geer. Dus eigenlijk is het gewoon even zo'n stikje en tipst eventjes zo die Berenburg. Echt heel lekker. Toch heerlijk. En voelt je, Arjen? Ja, prachtig. Die konden de boeren dan vroeger gewoon in het loon zetten, toch? Dan lieten we de room, maar dat wist wel, dan heeft een goed poortje erop staan, maar dan blauwt het net in de groen staan. Dan stutsen ze hem zo in het strie of in de groen. Hartstikke mooi. Nou, daar hebben we nou leuke blokjes voor, omdat wij net in één keer del slaan. Nou, wij hebben geen strieën. Rijtse, het is weer heerlijk. Ouderwets, hè? Dank. Zo is het. Op 9 juni doe Lieke de Vroot van Norma Miedema in te starten. Haar levenswerk, de beste opvang, Norma's Universum baant voor Sloino. Hoe nog verder? Verslagjouwer Janko Christ volgt Norma, de laatste man op een voet. Ja, we douchen samen. Doucht de German in Ko? Ja, dat is reuze gezellig. En het is ook een meisje, dus die vindt het ook heerlijk om mij wat te tutten. Ik heb die beesten allemaal en die kinderen ergens anders terecht, dus ja, ik heb ervoor gekozen. Nou, daar krijg je natuurlijk heel veel liefde van. Ik bedoel, ik zou me liever door het vechten dan dat die beesten nooit weer weg kan. Bij de beste opvang van Norma Miedema, de Rijp in Verbert, had van de middag een grote bron west. Dus en ik had mijn beesten eruit gaan halen, achter elkaar door. Wat ik eruit kon krijgen, heb ik eruit gehaald. Wat ik er niet uit heb kunnen krijgen, is dood. Ik heb niks meer. Ik heb niks meer. Leave me out with the waste. This is not what I do. It's the wrong kind of place. Het is nou, dat zie je ook wel, hè, dat alles heel rustig is. Allemaal vreselijk moe natuurlijk, van alle emoties, vooral ook van mijn emoties. Hè. Is that all right?
we zelf wel een beetje soort van bijkomen op een of andere manier? Of, Nee, natuurlijk niet. Er is niet een moment voor jezelf. Je leeft tussen pure discipline, wanhoop. Zo nou en dan, het is zo ontzettend intens verdriet. Nou ja, en ik kampeer, hè? Ik ben aan het kamperen. Dus van hier tussen de pieperwagen en enzovoort, enzovoort. Dat is een koelkast? Dat is de koelkast. Oh, hier lagen al die spenen. Scott lag daar hier. Hier ligt Scott. Oh. Kom eens, kleine. Sarah. Dan gaat ze dit doen. Oh, overprikkeld. Ja. Hey. Kom op. Rustig maar, kleine. Hier nu. Rustig maar. Kom maar, kom maar. Moet mama die dragen? Hé? Wat is er los dan? Zij heeft een... Hij is ook een dood aan gegaan, hè? Ja. Ze heeft een aanval in haar hoofd. Het zal een epileptische aanval zijn. Dus als ze daar niet uitkomt, ja, dan... Ze wordt overprikkeld. Heeft het nog met die brand te maken? Nee, dit was al zo, maar hier komen de prikkels zijn natuurlijk extreem nu op dit moment. Van ja, alle onrust, alle mensen die hier komen en dan in één keer gebeurt dat. We zijn nu gewoon puur bezig met overleven. Deze eerste dagen doorkomen. Ik moet natuurlijk straks ergens weer gaan slapen. Dat merk je. Dat merk je dat je vreselijk moe wordt. Dus dat zal ook wel weer komen. Natuurlijk komt dat weer. Natuurlijk, dat voelt nog niet zo. Maar natuurlijk ga ik weer slapen. Dus de draad oppakken niet. Ik wil hier weg. Corrie. En doe ik daar. Jij hebt gehad, Sarah. Shanna. Ja, en mooi dan zorgen we hoe een emotionele Norma de wethouder van Verwedderen die op een zitten krijgt. We zitten heerlijk te eten nog altijd, maar intussen gaan we gewoon terug, want het Frieske hinder is verneemd hoe de hele wereld. Maar waarom eens? Het antwoord komt in de nieuwe documentaire serie Het Zwarte Goud. Het verhaal van het Friese paard zoals nog niet eerder verteld. Waar ter wereld je ook komt, Friese paarden zijn bijzonder populair en geliefd. De documentaire probeert te ontrafelen waarom Zorro op een Fries rijdt. En waarom in China shows met 100 Friese paarden worden gegeven. Met de beste hengsten en de mooiste merries. En bijzondere verhalen van gepassioneerde mensen die het ras in stand houden. Ja, een mooie trailer. Hester gelijk al, Hester zin hoor. De damp van dat hinder, geweldig. Ja, Albert, dat is een van de programmamakkers die dit mooitjes heel. Er komen 4 documentaires, hè, de serie Het Zwarte Goud. Nou binnen zelfs al volle vaker films maken over het Frieske hinder en ook documentaires. Ja. Maar Jim, conclusie wie eigenlijk van, dat kennen wij beter. Dat kennen wij beter. Wat? Nou, nee, het idee komt eigenlijk bij Pieter Teersma bij, collega. En die, Peri waarom hier is een idee van ik wil nog eens een keer een goede film maken over het Frieske hinder. Want er is een hele soort maken over het Frieske hinder wel. Maar ik denk dat wij dat onderzoeken gaan, dan kennen wij dat beter. En dan kennen we de film maken. Wat ben er zo'n soort verhalen dan? Over het Frieske hinder? Jongen, dat was net weten. Of tenminste, ja, ik kom er nou achter. Hè, want ik heb uiteindelijk van hoe zit niks met hinders. Ben je een hinsterman? Nee, absoluut niet. Maar ja, ik vind het wel prachtige beest. Maar ze werd het mij, of tenminste wat mij de saai in jongen loopt, dat is de relatie mens-beest. Dat is sowieso al. Bij dat, er zitten zoveel verhalen bij de mensen die maar op een gepassioneerde manier maar dat beest omgaan. Of maar dat hinder omgaan. En dat ontdekst als er mee aan de gang is. Want, ja, maar hoe dan? Want ik bedoel, de verhaal. Je bent op ziek naar het hinder van Zorro. Er is de fascinatie van Dan Brown van het Frieske hinder. Je gaat zelfs naar China dan, want dat komt in een Disney-achtige entourage. 150 Frieske hinders. Maar hoe kom je aan al die verhalen? Ja.
researchen. Hè? Bijvoorbeeld dat verhaal van Zorro. Nou ja, dat pik je dan op. Of tenminste, dat weet of tenminste niet zo van weet je wel dat dat. Ik noemt echt toch dat dat een Fries kinder wie. Ik denk gewoon een zwarte mening. Nee, maar dat wie was dat. En dan denk je van, nou, misschien zit het. Er mat verhalen dat hinder is hier ooit. Of tenminste, is het je wijkom? Ja, het is je wijkom. Ja. Het komt uit de buurt van Makkenwoord. Dat is het fokt. Okay. Maar hoe is het doorgegaan? En waar is het toen heen gegaan? En waarom? En hoe is dat dan in Hollywood al kwam? En waarom? En waar is het nou? Nou, maar daar is dan een researcher naar. We hebben een geweldige researcher. Dat is Johanna Brinkman. Die werkt als trainee bij ons. En die had er volledig in vastbieten. En die had nachten zitten te bellen. En dan begint ze daar. En ze van ja, is trof verkocht om die en die. Okay. En dan moet daar het zien. Leeft dat hier nog? Nou, dat is nog op dit moment. Dat is nou nog even. Nee, dat is de cliffhanger. Nou, het vermoeden is, iedereen zei het leeft nog. Maar we hebben er net uit van waar het dan nou precies is. Maar dat is wel de ziekte. Want Pieter die doet 12 weken naar Amerika aan mijn kamerploeg. En dan volgt hij eigenlijk dat paard van. We hebben contact in Hollywood met de trainer van Bobby Lovegren. Die zit nou in een orenfilm. Maar die wil graag mooi werken. Die wil ik weten waar dat hier is. Maar Albert, even genoeg hoe Zorro. Want dan komt nou krijg zelf uit Marseille, uit Frankrijk. Ja, prachtig. Daar heeft op visite West eigenlijk bij het theaterzelskip La Centaur. Ja. Die kennen we echt van Oerol. Theater du Centaur, ja. Du Centaur. Ja. En wat zijn een soort van poëtische vaststellings met het Frieske hinder. Ja, geweldig. Kunnen we even zien een fragment? Nou, ja. Zullen we ja, nee, doe maar. Ja? Ja, doe maar. Doe het. Ja, doe maar. Ja, prachtige beelden daar in Marseille. Ja. Wie is er bij of niet? Nee. Wij kennen ze van Oerol. Vaderpaard. Vaderpaard. En we gaan een fjouwer documentaires maken zien. En we zeggen van nou, de ruggengraat van elke documentaire wordt een boetenlongreis. Want kwart van de Friese hinder na de oorlog, wie er nog draaien, hiesten, naar die. En nou is het over de hele wereld. Nou, en dat verhaal wil ik vertellen. Hoe heeft hem dat ontwikkelen? En ik ben naar die Centaur, Theater du Centaur gegaan, omdat we zo van nou, die willen we er zeker in hebben. Want er zit een heel bijzonder verhaal bij die mensen. Maar ja, dan begint de Berlin en mijn Frans is eigenlijk net goed. Dus ik vind het hartstikke spannend. Maar ja, dan bellen ze en dan zeggen ze, ja, dat vinden ze toch wel mooi. Dat is kom model. En toen hebben we Margriet van der Weijden meegenomen. Dat is een vrouw en die hebben zelf ook een hiestenhouderij. En die hebben ooit eens een keer een hinder aan hun jong. Ik ben een aanleiding van wat zij doen. En wat we hier zeggen, dat zij gaan dus over de hele wereld en dan gaan ze projecten doen met kei en hinders en alles dwars door steden heen en dat filmen ze dan weer. Maar ze staan in december in Parijs in het grootste theater van het lijkt me echt een prachtige, dat is een mooie job, Albert. Ja, dus voor jou zelf ook een avontuur. En daar moet je afsluiten, want dat is toch een hele intelligente vraag. Ja, is een Fries hinder intelligenter dan oorhinders? Vanzelfs. Nee, maar dat de documentaires over het Zwarte Goud. We gaan takken te zien bij Omroep Friesland. Dank voor je verhalen hier in Biens. Ons Xavier. Van nou nog een hele gezellige jongen. Dag. Hallo, daar ben ik weer. Want het probleem van de krimp is ijs voorbij. Want Nederland had nou een krimpprofessor. En die krimpprofessor zit morgen bij u aan tafel. In Bient.